juist. Sorry hoor. Goedemorgen allemaal. Het is een beetje uitgelopen. En dan gaan we nu over naar de kerkdienst. En dan wens ik jullie allemaal veel devotie. Goedemorgen allemaal. Vanmorgen in deze viering zijn we bij elkaar in de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. En voordat we elkaar verder gaan begroeten, beginnen we met het lied Wij komen tezamen. Wij komen tezamen. Welkom allemaal. Welkom in deze kerstviering in Prinsenhagen. In het kind van Bethlehem is God ons nabij gekomen. In de donkerste tijd van het jaar vieren wij het feest van het licht. En we laten ons deze week meenemen door Jozef en Maria en hun pasgeboren kind Jezus. We laten ons meenemen door de herders. Zo vanuit de weg op weg gegaan, op zoek naar licht en warmte. We laten ons de weg wijzen door de ster van Bethlehem. We zingen van hoop en vrede. Dat is God zelf die het verlangen hiernaar in ons hart heeft ontstoken. En zo komen we tezamen in dit uur, waar we de viering beginnen met een gebed. En we bidden samen het gebed wat u vindt op bladzijde 1 van uw boek. God, het lijkt wel of veel schitterende woorden hun glans verloren hebben. Vrede op aarde, ook met ons. Oude woorden die met kerst klinken. Wat zeggen ons nog in de wereld vol geweld, waar mensen vol zijn van zichzelf en waar geen plaats is voor God. Hoe kunnen we voorkomen dat ze afgezaagd klinken? Hoe kunnen we ervoor zorgen dat mensen erdoor geraakt worden, licht zien en hoop krijgen? Wij bidden dat God ons mag helpen om het niet bij woorden te laten. God, ik weet dat er iets zichtbaar wordt van uw licht in de wereld van u, zodat wij mensen weer hoop krijgen en durven geloven in een wereld van u. Van voorspoed en gerechtigheid, een toekomst van vrede, waarin het altijd licht zal zijn. Amen. Laat ons bidden. Goede God, vrede, daar verlangen wij naar. Vrede in onszelf, vrede thuis. Vrede in onze kerk, vrede in de wereld. Wij bidden u om die vrede, om de vrede die Jezus in de wereld bracht. Help ons om die vrede waar te maken. Dat vragen wij u in de naam van Jezus, uw Zoon. Amen. Eerste lezing. Ontmoeten. Is meer dan iemand tegenkomen of bij elkaar zijn? Ontmoeten heeft iets van verwondering en erkenning. De ander is antwoord op een vraag, op iets in jou. Een echte ontmoeting raakt je. Ze vraagt openheid van jou. Ontmoeten is de ander. Binnenlaten in het huis van jezelf. Ontmoeten is iemand binnenlaten in de binnenste cirkel van je leven. Pas als je de ander zo diep laat binnendringen, kun je van ontmoeting spreken. Een echte ontmoeting laat sporen na. Tot zover deze lezing. De eerste lezing vertelde over een echte ontmoeting. In de tweede lezing uit het Heilig Evangelie horen we ook het verhaal over een ontmoeting. Over hoe Maria en de engel elkaar ontmoeten. En waar de heilige boodschap ontspringt.
waar Maria ja zegt tegen alles wat God van haar vraagt. Lezing uit het Heilig Evangelie volgens Lucas. De engel ging het huis van Maria binnen en zei: Dag Maria, verheug u, de Heer is met u. Maria schrok van deze woorden en vroeg zich af wat die groet toch wel kon betekenen. Maar de engel zei tot haar: Vrees niet, Maria, want gij hebt genade gevonden bij God. Zie, gij zult zwanger worden en een zoon ter wereld brengen. En gij moet hem de naam Jezus geven. Hij zal groot zijn en zoon van de Allerhoogste genoemd worden. God de Heer zal hem de troon van zijn vader David schenken. En hij zal in eeuwigheid koning zijn over het huis van Jacob. En aan zijn koningschap zal nooit een einde komen. Maria echter sprak tot de engel: Hoe zal dit geschieden, daar ik geen man beken? Hierop gaf de engel haar ten antwoord: De Heilige Geest zal over u komen en de kracht van de Allerhoogste zal u overschaduwen. Daarom ook zal wat ter wereld wordt gebracht heilig worden genoemd, Zoon van God. Nu zei Maria: Zie, de dienstmaagd des Heren, mij geschiede naar uw woord. En de engel ging van haar heen. Zo spreekt de Heer. Jij hebt woorden van eeuwig leven, tot wie zou het mij anders gaan? In deze drukke dagen voor kerst hebben wij de moed gevonden om te luisteren naar Maria, naar de moeder van het kind, dat ja zegt tegen het God van haar vroeg. In deze drukke dagen voor kerst zitten we hier misschien met pijn in ons hart, vol ongeloof over wat er in de kerk is geschied. Maar ook hebben wij de moed gevonden hier te komen, want de vonk van liefde, van warmte en vuur in ons is niet gedoofd. Wij mogen blijven geloven in vrede, in hoop, in liefde voor iedereen. En laten wij stilstaan bij wat onszelf beweegt in dit uur. Zeggen wij ja tegen het licht? Durven wij het aan, niet aan de kant te blijven staan, maar zelf een licht te zijn in het donker van de wereld, in het donker van de ander, in het donker van onszelf? Luisteren wij nu naar een paar meditatieve teksten over licht. Licht. In de donkere dagen van het jaar steken wij kaarsen aan. Daar gaat het om. Dat heb je in je leven mogen ervaren. Dat je juist in de diepste diepte kon kiezen. Kiezen voor het leven, kiezen voor het licht. Licht. Het licht is gekomen, zo klein als een kind, zo groot als de hemel. Het licht, zo mooi om naar te kijken, zo goed om je aan te warmen, zo veilig om je in te koesteren. Overal is het licht gekomen. Overal zingen mensen van vrede. Mensen vinden warmte en gezelligheid bij elkaar. En God, God is erbij. En ook waar het licht nog niet is gekomen, ook daar is God. Waar de oorlog ook vandaag nog doorgaat. Waar de honger vandaag nog groter is. De eenzaamheid nog dieper dan anders. In gevangenissen en ziekenhuizen. Op straat
en onder de brug. God is aanwezig, als een kind zo klein, als een hemel zo groot. In die nacht sprak God: jij bent mijn zonnetje. Toen lachte de maan en dansten de sterren. En alle hemellichamen vieren feest. En haar hart had lief. En ze droeg zijn zonnekind. En haar ogen straalden. En ze baarde licht. Dat wij licht mogen zijn. Licht in de wereld. Licht in onze wereld. Licht in de kerk. Licht in onze kerk. Licht voor elkaar. Dat wij het licht niet voor onszelf houden, maar doorgeven aan ieder die ons lief is. Aan onze naast. Dat wij zo de weg naar het licht mogen vinden. Amen. Wij belijden ons geloof met de woorden van de geloofsbelijdenis die u vindt op bladzijde 5 van uw boekje. Wij geloven in God, schepper van hemel en aarde, die leven geeft aan alle mensen, die van ons houdt als zijn vrienden en die ons bestemd heeft tot elkaars geluk en vrede. Wij geloven in Jezus, in wie God zichtbaar is geworden, mens onder mens geboren. Die ons de liefde van God heeft laten zien, die opkwam voor de zwakken en armen, en die vrede en respect heeft gebracht. Wij geloven in Gods geest, die ons kracht geeft om te groeien, in onze liefde tot God en tot elkaar. En in kracht die ons zo lief, als we bang en verward zijn, die ons uitnodigt tot het open hand. Wij geloven in een wereld zonder grenzen. In mensen die samen op weg gaan, elkaar willen bemoedigen en bevestigen. Wij geloven in de goedheid van mensen die in liefde elkaar de ruimte bieden en die respect hebben voor elkaar. Wij blijven geloven in de toekomst. Wij houden vast aan de boodschap van liefde, aan ons geopenbaard in de geboorte van het kind. Wij blijven geloven in de droom dat vrede mogelijk is en niemand meer wordt op de aarde. Wij maken het stil en leggen onze gebeden voor aan God. Laat ons bidden. En in onze gebeden vragen wij om licht. Om licht in onze ogen, dat we elkaar zullen zien. Ieder van ons de moeite. Om licht in onze harten, dat wij ruimte scheppen, plaats en aandacht voor allen. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u voor ons. Om licht in onze gedachten, dat wij niet discrimineren, niet meedoen aan vooroordelen. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u voor ons. Om licht in onze huizen, dat er geen angst voor vreemden, maar gastvrijheid eerst. Laat ons bidden. Heer ons God, wij bidden u voor ons. Om licht in de omgang met elkaar, dat we te vinden zijn, niet verborgen voor elkaar. Laat ons bidden. Heer ons God, wij bidden u voor ons. Om licht op onze wegen, dat we elkaar niet achterloos passeren, de minste niet laten waar hij ligt. Laat ons bidden. Heer ons God, wij bidden u voor ons. Om licht bidden wij voor alle slachtoffers van seksueel geweld. Aandacht en steun voor hen. En om Gods liefde. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u voor ons. Om licht bidden wij voor kerkleiders. Dat zij eerlijk en oprecht zijn. En oprecht hun spijt betuigen. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u voor ons. Wij maken het een ogenblik stil en leggen in de stilte van ons hart onze intenties voor aan de Eeuwige. Wij bidden
voor alle leden van onze bond, voor een goed leven, voor vertrouwen en hoop voor de toekomst. Wij bidden voor de zieke leden van de KBO Breda West, dat zij steun en kracht vinden en dat zij hun ziekte kunnen dragen. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u van ons. Wij bidden voor een bijzondere intentie. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u van ons. Wij bidden voor de overleden leden van onze bond. En in de stilte van ons hart leggen wij hun namen voor aan God. Dat zij voor altijd een eeuwig thuis mogen vinden in Gods huis van liefde. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u van ons. Goede God, licht, veel licht op deze plaats, om elkaar bij te lichten, elkaar toe te schijnen, met het licht van hem die riep. Als hij licht, en jij mens, jij zult een lichtmens zijn, de ander tot naaste. Dat vragen wij u, in de naam van Jezus, uw Zoon. Amen. Er wordt nu een collecte gehouden. Ja, die is voor het Lilianafonds. Die is voor het Lilianafonds. Dat is een fonds die gehandicapten in de derde wereld steunt. En ik kan u vertellen, een paar jaar geleden was ik op bezoek bij onze dochter in Ghana. En daar werd ik aangehouden door een jonge man in een rolstoel. En die vertelde dat hij gesteund was door het Lilianafonds. Nu een rolstoel had, een schoolpomp. Dus ik wil u vragen, van kijk nog wat u in uw portemonnee heeft en steun dit goede doel van harte. In ons midden is, bidden wij met de woorden van het communiegebed op bladzijde 6. Wanneer zoals nu nachten, lennen en de dagen korten, het licht verliest en de duisternis wint, wanneer in deze dagen onze aarde geen vruchten geeft en de grond verhardt door de kou, dan worden wij uitgenodigd bij uw God om veilig te schuilen. Wij wachten op uw God. In de donkere dagen van dit jaar. Wij hopen zo dat u bestaat. Wees er God in ons verlangen. In onze hoop op een betere wereld. Wanneer wij binnen blijven voor de kou. En elkaar ontmoeten om een warm thuis te hebben. Wanneer zoals nu wij elkaar verwarmen. En uitzien naar het licht dat komt. Dan voelen wij in ons binnenste weer die naam opkomen van Jezus van Nazareth. Dan denken wij weer aan die uitzonderlijke mens, die zonder voorbehoud op God bleef vertrouwen en zelf tot het uiterste toe mensen is trouw geweest, die gedreven en begeesterd lammen overeind heeft geholpen en vrede stichtte tussen de mensen, die zieken en kwetsbare mensen hoop en troost gaf en rijken en machtigen vermaande tot gerechtigheid. Telkens weer vrienden en vriendinnen uitnodigden om samen aan tafel te gaan, brood te delen. En zo heeft laten zien wat liefde teweeg brengt.
Daarom hebben wij ook nu het brood van Jezus hier op deze tafel gezet. Heilig brood, teken van ons geloof dat God ons nabij komt. In het brood weten wij Jezus aanwezig en al degenen die met elkaar delen. Al die eet van dit brood en breekt en deelt met een ander, houdt God in leven. God, u heeft in Jezus van Nazareth aan ons getoond wie u bent. God met ons. Wij danken u voor het licht dat komt. Wij danken u voor de geestkracht van Jezus Christus en van al die mensen die in uw naam vriendschap en liefde uitdragen. Goede God, laat ons inzien waar het in het leven op aankomt. En doof niet uw licht voor hen die zoeken. Laat ons uitzien naar de komst van Jezus. Wij wachten op u, God, in de donkere dagen van dit jaar. Wij willen ons huis en onze gemeenschap in vreedheid brengen om u te ontvangen. Wij willen dat liefde in ons midden regeert, dat brood wordt verdeeld. En wij willen waakzaam zijn voor de dag waarop u tot ons doorbrengt. Zo bidden wij om uw koninkrijk, vandaag en morgen, samen met de man uit Nazareth, Jezus Christus, waarlijk en kind van God. En laten we samen het gebed bidden dat Jezus ons heeft gegeven. Onze Vader, laten we elkaar vrede toewensen. De vrede van het kind dat komende is. De vrede van Maria, zijn moeder, die ja durft te zeggen tegen wat God van haar vraagt. Dat ook wij het licht in ons leven mogen ontvangen. Dat wij licht in deze wereld kunnen zijn. En laten we elkaar dat toewensen. Vrede en licht. In deze wereld. De beste. Brood van vrede in ons midden. Een kind van God wordt geboren in een wereld vol duisternis. Hij heeft zich aan ons bekendgemaakt als een mens die zich inzet voor vrede en licht. Hij deelt zich in brood aan ons mee, hopende dat wij vrede ontvangen en wegschenken aan een ieder die ons leven kruist. Zo wordt de wereld een wereld van liefde en warmte, een wereld van vrede en licht. En zalig zijn wij die genodigd zijn aan de maaltijd van de Heer. Zie het Lam van God dat wegneemt de schuld van de wereld. Heer, ik ben niet waardig dat Gij tot mij komt, maar spreek en ik zal gezond worden. Brood van eeuwig leven. Thank you.
We zijn bijna aan het einde van deze viering gekomen. En tot slot is er een slotgedachte. Niet zoveel is nodig. Niet zoveel is er nodig om gelukkig te zijn en licht in de ogen te dragen. Een paar mensen nabij en een plek om te zijn waar men brood en wat vriendschap mag vragen. Niet zoveel is er nodig om gelukkig te zijn en hoop in het hart te dragen. Een paar woorden van troost, een paar woorden van trouw, een bloem, een pasgeboren kind en wat warmte in koude dagen. Niet zoveel is er nodig om gelukkig te zijn en met God diep verbonden te leven, een warm en gasvrij hart. Laat ons bidden. Goede God, wij danken u voor uw aanwezigheid in onze wereld, voor licht en warmte. Geef ons kracht u na te volgen in de naam van uw Zoon, om licht te zijn, om vrede te zijn. Wees met ons alle dagen. Aan het einde van deze viering wens ik u alvast een heel zalig kerstmis toe. Ik hoop dat er vrede mag zijn, dat er licht mag zijn in uw leven en in het leven met de mensen om u heen. En laten we daar ook aan gaan werken. Laten we licht zijn. Laten we vrede bewerkstelligen in het donker. Want we weten allemaal dat de wereld soms ook heel donker kan zijn. Maar wij hebben het licht ontvangen. En het groeit in ons hart. En zo mogen we gaan. Maar we gaan niet alleen. De vrede van God gaat met ons mee. En dat zingen we aan het slot met de zegen. Dames en heren, wij hebben nog een klein putje na. Een heel klein putje. Dat doen we anders nooit. Maar omdat Cor zo geweldig gezongen heeft, geven wij nog iets extra's voor u. En dat is voor verschillende mensen die hier zitten, of verschillende mensen van het koor. Die kennen het allemaal wel. En dat willen wij dan nog staande doen. En dan hopen wij, ondanks dat wij hier een koor hebben, op de mensen van het cabaretgezelschap, die hebben ons gesteund voor hetgeen wat wij nog hadden. En dan mag ik wel een applaus verdienen voor alle mensen die hier zo aanwezig zijn. Dank u wel. Oh, shit.
dames en heren, en dan krijgen we als kerst op de taart. We wish you Merry Christmas.